Nou, volgens mij zit je er al prima bij, biertje in de hand, je bent in een beetje een Nederlands café, hoe is het? Ja, hartstikke goed. Ja, ja, het gaat prima. We zijn sinds gisteren hier. En ja, een mooie stad. Ja, hopen op een hele leuke wedstrijd morgen. Ja, een uniek moment. Ik bedoel, als kleine jongen ben ik al een Ajax supporter. En ja, we gaan historisch schrijven. Wat gebeurt er bij jou? Want dat is natuurlijk een hele bijzondere wedstrijd, een historische wedstrijd. Wat merk je bij jezelf qua spanning of qua zenuwen? Ja, het bouwt zich steeds verder op. We hebben het net ook over gehad. Besef is nog steeds niet helemaal. Dus we staan gewoon bij de laatste vier van Europa. Van het beste team van de wereld. Dus ja, een beetje Ajax-naam weer gewoon helemaal naar boven halen. En ja, het voelt zich heel goed. Ja. Ja. Ik zie het ook op je shirt staan, AFC Ajax can be stopped. Can be stopped, ja. Ja, laten we hopen dat het morgen zo is. Nee, ik ben niet zenuwachtig. Wat ik zeg, het gevoel van trots overheerst. Dus ja, het wordt sowieso een mooie avond. Wat de uitslag ook wordt, denk ik. Dus, maar in Nederland is iedereen best wel positief. Iedereen schat de kansen van Ajax dat ze naar de finale gaan best wel hoog in. Hoe zit dat bij jou? Ja, daar heb ik toch wel een beetje lichte angst. Sceptisch? Ja, ik bedoel, Ajax is nu volgens mij wel een beetje de favoriet in deze tweeluik. Dat waren de vorige wedstrijden niet. Ja, de Spurs hebben momenteel behoorlijk wat blessures. Ook in de basis zelf al. Dus ik denk het voetbal van de Spurs sowieso Ajax wel ligt. En ik acht de kans wel gewoon aanwezig dat ze hier gewoon een goed resultaat boeken. En dat ze dan ook gewoon de finale kunnen halen. Dus, en dan gaan we naar Madrid. Een wedstrijd is morgenavond. Je bent hier met een groep vrienden, zeg je. Wat gaan jullie nog verder doen voordat die wedstrijd begint? Wat gaan we doen? Gezellig biertjes drinken. Vooral veel over voetbal praten. Ik ben al vaker in Londen geweest, dus we gaan niet zozeer dingen kijken, hotspots in Londen. Culturele activiteiten? Nee, een beetje andere Ajax-ieden opzoeken. En met z'n allen gezellig over voetbal praten. Dus dat komt helemaal goed. Dankjewel en heel veel plezier. Yes, dankjewel.